Wel, stel jezelf de vraag, waarom verstuur ik deze mail? Je gebruikt e-mail om een bepaalde informatie door te geven aan anderen of om een bepaalde vraag te stellen. Ga e-mail niet gebruiken om discussies aan te gaan, conflicten op te lossen of mensen te gaan overtuigen. Ja? Dus heel duidelijk, weet waarom. Weet ook aan wie dat je je mail stuurt. Ja? Bepaal duidelijk de adressee van de mail. Zet niet nodeloos iedereen in copy conform, zodanig dat er toch maar niemand uit de boot valt. En wees ook heel erg duidelijk in uw titel. Ja? Zorg dat de titel van uw mail duidelijk de lading dekt. Mensen moeten weten waarover het gaat, waarom ze uw mail moeten lezen. En dan inhoudelijk uw mail zelf. Zorg dat die kort is opnieuw. Zorg dat die heel visueel duidelijk is wat de vraag is en waarop mensen moeten antwoorden. En ik denk dat je op die manier al heel wat frustraties vermijdt en heel wat tijd bespaart voor uzelf en ook voor uw collega's.